Goedemorgen. Dit is het doek waar ik vorige week aan begonnen ben. Hier zie je powertekstructuren die langzaam overgaan in marmermeelstructuren. En wat ik doe, ik breng biesten aan, ik breng acrylverf aan en dan ga ik met acrylverf verdund met water, ga ik gieten over het doek. En dan zul je zien, kijk, hier blijft dan een plasje staan, maar dat droogt heel erg mooi op. Overal waar je die lichtplekjes ziet, daar is de verf opgedroogd. Hier nog weer wat aangebracht. En zo blijf ik zoeken en spelen. En je krijgt een heel mooi resultaat. Althans, dat vind ik. Kijk, de powertekstructuren kun je duidelijk zien. Het zijn mooie grote stukken. En hier gaat het over in wat fijner. Hier loopt de verf een beetje zoals ik het niet wil, maar dat geeft niks. Er komt toch weer laagjes overheen. Dus deze laat ik zo aan de lucht drogen. En zo ben ik daar lekker een poosje mee bezig.